Verschillende vrijwilligers staken vandaag de handen uit de mouwen in het Wijzigtpark. In samenwerking met het Oranje Fonds organiseerde Duurzaamheidscentrum Wijzigt namelijk NL Doet. Dit project is vooral bedoeld om te laten zien hoe belangrijk actieve burgers zijn voor de samenleving. Het is de bedoeling om vrijwilligerswerk in een nog extra positief daglicht te zetten. Om te laten zien hoe leuk vrijwilligerswerk is en hoe goed het voelt om iets belangeloos voor een ander te doen. En dat gaan wij dus vandaag ook bij Wijzigt doen. Er zijn nu een hele grote club op het terrein aan de slag. Hier achter me hebben ze net de start gehad. De wethouder heeft ze even goed aangemoedigd en succes gewenst met alle klussen. En nu zijn ze op het terrein bezig met allerlei verschillende dingen. Er worden picknickbanken opgeknapt en een straatje gelegd en allerlei verschillende dingen om het terrein weer helemaal klaar te maken voor het hoogseizoen eigenlijk. Er waren dus veel verschillende klussen te doen. Ondanks de regen waren er meer dan genoeg mensen die zich hadden aangemeld. Het zijn er bijna 50. Het is wel een beetje verspreid over de dag. Er komt vanmiddag nog een hele grote club, een bedrijf van 23 mensen. En dan zijn we in totaal met bijna 50 vrijwilligers hier. Dus ik vind het echt geweldig, een hele grote groep. Op de website van NL Doet had Wijzigt verschillende klussen gezet. Via die website konden mensen zich ook aanmelden voor de klus die hen het leukst leek. Alleen ik had voor minder vrijwilligers eigenlijk op de website staan dan dat we nu hebben. Want er waren zoveel mensen enthousiast, die hebben gewoon gebeld van het zit vol, mogen we er nog bij? Nou, dus hebben we gewoon een extra klus erbij gezet voor vandaag. Er werd geklust van 9:30 tot 16:00. De dag werd afgesloten met een borrel. Gaan we met z'n allen afsluiten en lekker wat drinken. Want iedereen te bedanken, want dat hebben ze dan inderdaad wel verdiend. Een hele lange dag klussen en daar zijn we ontzettend blij mee. Dus mogen ze wel bedanken aan het einde.